Living in a heartache is something I pursue. I can keep on chasing what I can be for you. Ooh, skies are black and blue. Thinking about you here in the calm after the storm. Het liedje Calm After the Storm, de Nederlandse inzending voor het Eurovisie Songfestival, was de afgelopen dagen bijna overal te horen. Hier speelt Merel Bijveld het nummer. De oud Voice of Holland kandidaat, die op het TBL in Os zit, lijkt namelijk een echte fan van het festival. Ze twitterde er volop over tijdens de halve finales. Ik heb het eigenlijk echt sinds het begin al gevolgd. En vroeger was het traditie dat we met z'n allen bij papa en mama in bed gingen kijken, zeg maar. En ik met mijn drie broertjes. Alleen nu kijk ik het altijd, eigenlijk. Ik vind het gewoon leuk om te zien. Ik hou niet van de liedjes persoonlijk, maar ik vind het wel gewoon leuk om te kijken. Ilse de Lange, die het nummer samen met Waylon zingt, is ook nog eens een bekende van haar. Aangezien de zangeres een coach was in het populaire televisieprogramma The Voice. Ik vind Ilse echt een superleuk mens, dus ik vind het echt heel leuk dat ze meedoet. Want ik gun haar ook zoiets en vooral dat ze nou door zijn, vind ik heel leuk. Wat vind je van het nummer? Ik vind het persoonlijk een heel mooi nummer. De eerste keer dat ik het hoorde, had ik zoiets van, komt er nog een climax of iets in? Maar toen ik het vaker had geluisterd, dan dacht ik, dit is eigenlijk helemaal niet nodig om zoiets te hebben, omdat het zo'n mooi, rustig, simpel nummer is. En tussen al die circustroep, noem ik het een beetje, met al die dance acts en aparte outfits en halfnaakte Poolse mensen, vind ik wel dat er zo'n nummer tussen mag eigenlijk. Merel is inmiddels dus fan. Maar wat vinden mensen op straat er eigenlijk van? Ik vind het hoe langer hoe beter wordt. De meeste nummers van het Songfestival, als je die drie keer hoort, dan wil je ze liefst nooit meer horen. En dit is wel een leuk nummer. Ik vind het zeker een mooi nummer. Alleen ik ben bang, net als tegen de Russen en de Bulgaren enzovoort, dat we weer wegvallen tegen de rest. Ja, ik ben er zelf niet zo fan van, maar ik gun het ze wel, hun tweede. Dus ja, ik geef er zelf niet zoveel om, als ik eerlijk mag zeggen. En hoe schat u de kansen in voor Nederland? Nou, top 5 moet kunnen, hè? Dacht ik. Nou, ik denk als we de top 10 halen, dan hebben we het weer goed gedaan. Nou, ik hoop wel eens hoog eindigen. Het is natuurlijk van Nederland zou het wel leuk zijn en goed zijn een keer. Maar ik ben er weer bang voor dat het weer niks zal worden. Merel heeft er wel alle vertrouwen in. Nou, ik denk dat ze heel hoog gaan eindigen. Ik heb geen idee of ze gaan winnen, want ik weet nooit wie er wint eigenlijk. Ik heb nooit een idee, maar ik denk wel dat ze hoog eindigen.